even wat vragen, jij? Jawel. Zou de zagen misschien even uit kennen? Jawel, zo leuk. Ben je in privé ondergang? Wat zei je? Ben je in privé ondergang? Nee, voor het bedrijf. Weer een melkveebedrijf. Ja. Dus dit is gewoon je hem hier en dit moet weer even kreeg. Ja. En waar wil je jou helpen? Drom in Heid. Ja, joh. Ik maak graag aan. Het is mijn hobby. Ja. Oh. En dan ben we mooi in de natuur. Wat was er nog meer? En wen je hem te jaar op het boerenbedrijf? Nee. Ik ben hier met mijn vrouw, dus hij bent in het Ik ben in dorp. het dorp. Ja. Hier de boer en ik ben de arbeider. En hij jou het bedrijf ook oernam van je hart? Ja. Ja. Ja, het zijn niet alleen, heb ik mijn vrouw en ik het bedrijf genomen. Hoe doet jouw zoon het? Geweldig. Zo'n mooie nieuwe stal had er gebouwd. Ik bouwde altijd oude hakjes, maar die had het in Grudien. Ja, daar geniet ik van, ja, mooi. Dus wat dat een keer is, het prachtig dat je dit al eens aan een mooi maatje kennen. Ja, net. Ja. Ja. Mijn vrouw en ik met mijn 2 jaar begonnen. En ik wil het lijnbedrijf, ik wil het zoekenfabriek en ik wil overal. Dat die heel vertellen weer wie ik heb. Zo is kan. Maar het bedrijf is dus met 2 kei begonnen. Ja. Voor 2 jaar. Jonge kjeltjes. Ja, het is eigenlijk net een begrip, maar dit nog gelijk oud ben en mij, die kennen er wel van getuigen, maar dat denk ik wel zo. Nou man, heel soort succes. Ja, dank je.